willst du keine Pizza? Oh la la, Pizza Mozzarella. Buonasera galera, welkom op Mozzarella Monday! Dus wat we nog hebben hier gesponsord door de Domino's. 24 pizza's die lekker koud dingen te werden. De jongens komen in de zaal en pakken even een lekker stukje. Nee, kom alvast naar de bühne. Wat de beste al. Geweldig, geweldig. We hebben dadelijk nog Miserabel, een geweldig programma. We gaan door, de lijn gaat door tot in de late uurtjes. Mark Rutte is in de zaal, speciaal voor Pom aan de lijn. We hebben richtig rechts op de planken. En niet te vergeten, Ritchie Bats. We beginnen, René Joosten, ligt niet te zaaletje. Kom met ons naar. Jongens, ik mis de zangeres. Die is op de bank in slaap gevallen. Wat voor record staat, zijn ze al beter? Het eerste gedeelte zelf niet zingen. Toen zong ze net en de nacht. Jong, ik niet de zanneke. Kom met nog dadeke. Kom nog dadeke. Rustig en nog eens zo schön. Jong, ik niet de zanneke. Kom met nog dadeke. Dames en heren, applaus voor René Joosten.